Welkom bij deze hele speciale aflevering van Train Simulator. En vandaag zullen wij rijden met deze mooie, prachtige, kersttrein. Kersttrein inderdaad. En laten we nog eventjes van de, we gaan nog een klein stukje rijden, maar het is gewoon even kijken eens hoe mooi. Het sneeuwt. En het is leuk een klein stukje even met die kersttrein te rijden. Heerlijk. Op tweede kerstdag. Precies. We zien hier dat de mensen druk bezig zijn om de kolen in het vuur te gooien. Die motor. Ja, dan schrijft hij natuurlijk niet, hè? Inderdaad. En ik moet zeggen, ja. Het is toch een, Nou, duurt al lang, zeg. Oh wacht, de rem staat er nog op. Dat verklaart dan weer een heleboel. Nou, dan moet hij toch. Kijk, nou moet hij toch zo over. Ja hoor, daar gaat hij. Hop. En dat vind ik helemaal zo vet, hè? Dat er een stoom uitkomt. Moet je eens even zien hoe vet. Gewoon eventjes. Lekker ouderwets gevoel. Heerlijk. Eventjes gewoon omdat het kan. We gaan een klein stukje met de trein. Met de stoomtrein. 2 kilometer maar. Maar het is gewoon even omdat het kerst is. Ja. Gezellig toch, kerst? En ga jij nog iets doen? Want ja, het. Hebben we het gisteren al over gehad. Ja, en vandaag met de tweede kerst. Oh, doe je dat? We gaan vanmiddag nog uit eten. Even vanavond bedoel ik. Lekker. Kerstdiner. In een restaurant. Het zal ook wel lekker druk zijn. Ja. Nou, vorig jaar was het heel druk, ja. Dat ik nog steendruk. Het zat helemaal stamvol. En gisteren hebben we gewoon thuis gegeten, kerstdiner. Kalkoen, kip was er, salades. Lekker. Wat heb jij gisteren gedaan? Ik had een gegeten bij mijn vader zijn vriendin, zeg maar. Ja? En we hadden een voorgerechtje en een tussengerechtje en een hoofdgerechtje en een tussengerechtje. Oh, wat lekker. Vijf gangen diner, dat hadden we met z'n allen gemaakt. Dus dat was echt lekker. En wij hadden het voorgerecht en een tussengerecht gemaakt. En dat was, we hadden als voorgerecht een, mijn vader en ik dan een champignonsoep gemaakt. En Je zei champagne, dat je dat wou zeggen. Oh ja, nee. En als tussengerechtje hebben we zeg maar, heel lekker. Spinazie moet je eens een keer bakken. Wokken? Ja, wokken. Spinazie wokken. Heb je er nooit geverse spinazie, hè? Ja? Moet je wokken, joh. Is veel lekkerder. Kook je het dan? Wij koken het altijd. Oh ja, je moet het eens wokken. Dan is het niet zo'n plakkerige bende. Moet je er een beetje dingen bij doen? Peper, zout en... hoe heet het al in en nou? Dat weet ik niet eens meer. Maar het was in ieder geval heel erg lekker. En dat heb ik al een keer eerder gemaakt. En Nou, dat dus. Ik moet zeggen, ik ben wel heel erg benieuwd dat we niet een te lange route hebben gegaan. Ik dacht, het is maar 2 kilometer. Maar met 13 kilometer, de trein gaat niet zo heel erg hard, moet ik zeggen. Die stoomtrein. Kan maar 13 kilometer per uur. Nou, dan kom je ook lekker op je bestemming aan op tijd. Ja, ik kan wel een paar karren afkoppelen, dat die wat sneller gaat. Maar ja. Ja, in principe is het wel gezellig zo ook, toch? Ja, toch? Ik zal mijn lampjes aandoen. Zo, lampjes aan. Hebben we ook een ruitenwisser? Lijkt me niet, toch? Nee. Ik moet zeggen, ik denk als je in die trein rijdt dat je wel helemaal gek wordt.
Ja, dat geluid, hè. Als je daarin zit zo, dan hoor je dat 3 keer zo hard. Weet je wat Oh, wacht, hij gaat steeds trager rijden. 9,3. Zijn de kolen op? Ik weet het niet wat het is. Hé, hey, er is een lamp van achter kapot, volgens mij. Oh. Of er zit maar 1 lamp in. Nou, hij moet een berg op. Volgens mij kan hij de berg niet op. Meen je deze? Ik weet het ook niet wat dit is. Rijden we nu een berg op? Ja. Nou, nu duurt het nog wel even als het zo sloom gaat. Het staat bijna stil, joh. Nou, zo, volgend jaar komen we aan. Even de ANWB bellen. Nou, ik denk dat we even kolen moeten branden opnieuw. En volgens mij wordt dat nou een soort van gedaan. Hoe zou dat eigenlijk gaan, dat proces, joh? Kolen warmen? Ja? Geen idee. Moeten we toch maar weer meer scheikunde leren. Inderdaad, ja. Wat woord. Nou, zullen we eens kijken of we weer een stukje vooruit kunnen komen? Ik hoop het. Ik heb nog nooit met deze stoomtrein gereden, dus ik hoop dat hij het wil doen. Anders stond onze tweede kerstdag wel heel erg lullig. Ja, we rijden, maar achteruit. Of niet? We gaan de berg af. Ja, inderdaad. Oh nee, dit is niet de bedoeling! We gaan echt de berg af, joh. Wat is dit, joh? Zal ik eens wat karren afkoppelen, omdat dat misschien helpt, dat we dan de berg opkomen? Dan gaan we wel, zielig, wel zielig voor die mensen. Ja, dan hebben ze lekker pech. Doei. Als dat ons kan redden. Bel maar een taxi. Precies. Kijken of het wil lukken. Nou, nu gaat hij wel, hoor. Ik merk het. Langzaam maar zeker komt hij weer vooruit. Dat is gewoon te zwaar. Denk ik. Ja, of de kolen waren op. Maar ik denk eigenlijk dat de kolen op waren. Maar in ieder geval gaan we gewoon... Je zou maar gewoon serieus in... In deze wagen zitten. Hier. Staat toch al midden op het spoor staan 3 karren. Dat is toch ook weer. Nou ja, in ieder geval, we rijden weer. Voor hoe lang, geen idee. We rijden inmiddels alweer 6,5 kilometer. Dat is wat anders dan die ICE, hè? Ja. In 300 per uur. Ja, dat zeggen. Nou, die jet train die ging ook aardig hard, hoor.
Ja, daar was ik niet bij. Heerlijk zo'n geluid. Nou, we moeten nog 1,7 kilometer tot ons... Schiet aardig op. Ik wou zeggen, dat gaat lekker hard. Nou, we rijden inmiddels alweer 11 kilometer. Ik ben blij dat in Nederland niet de NS-stoomtrein heeft, want dan ben je wel heel erg lang op weg. Kom je volgend jaar nog niet aan? Ik wil zeggen. Ja, dan was je te zeuren dat de treinen zo'n vertraging hebben. Kilometer. Wat een mooi beeld is het toch, hè? Heerlijk. We gaan eens eventjes... Even genieten. Weet je wat we gewoon gaan doen? We gaan gewoon eens even kijken wat we hier nog omheen allemaal hebben in de mooie sneeuwlandschappen. Oh, daar zien we niet veel. Sneeuw, dit is ook wel echt sneeuw, hoor. Verder niks. Nou, sneeuw en bomen. Kijk, en het is ook wel echt wel leuk om dit natuurlijk zo hier, zo. We gaan eventjes door een trein heen met de free camera. Dat is ook wel leuk. Nou, stel je voor, je zou hier staan, er komt op tweede kerstdag zo'n trein aan. Wat zou je dan doen? Wat zou je dan doen? Wat zou je dan doen? Zou je blijven liggen? Of niet? Boem! Boem! We hebben het passagiersaanzicht nog niet bekeken. Oh, maar ja, zoveel passagiers hebben we natuurlijk niet. Hey, gaat er nou met zo'n trein mee? Er zitten een paar mensen in ieder geval in. Nou, die doen het ook niet voor een lul, zeker. Strak. Nou, we komen in ieder geval nu aan bij een tunneltje. En dan over 950 meter zijn wij op onze eindbestemming. En ik heb nog denk ik nog nooit zo lang gedaan over 2 kilometer. Nou, en het gas neemt weer terug af, hoor. Gaat dan weer lekker. Hoe lang moeten we nog? Nog 780 meter. Oh, ik zie niks.
Dit meen je niet, hè? We zitten in een tunnel, maar ik vrees dat we vast komen te zitten in de tunnel. Dimmy? Meen je dit? Ja, ik zie... Oh, nee, dan ook lekker mee. Gaat erom echt ontspannen. Het is hem of net wel of net niet, vrees ik, als hij stil komt te staan. Dit gaat hem echt ontspannen. Dit stukje nog. Oh, dit gaat echt ontspannen. 3 kilometer, 3,5 kilometer, we moeten nog een stukje. Maar het gaat lukken, denk ik. We gaan de tunnel uitkomen. Dan zien we in ieder geval zo weer een beetje daglicht. En een mooie sneeuw, want dit donkere cabinetje is ook 3 keer niks. Ja, en ik zie alweer licht. Ik zie alweer licht in de duisternis. Kijk eens eventjes. Zo. En we zijn uit de tunnel en de trein staat weer stil. Nou, lekker dan. Inderdaad. Ik weet niet hoe het komt, maar... dat moeten we denk ik zo eens even opzoeken hoe dat kan. Zijn de kolen niet op? Oh, je zou het wel denken, ja. Dan moet je de hele rit code bij scheppen. Ik weet het ook niet wat het is. Ik weet dat er staat water en toen het opliep naar 100, dan leek het wel of het een soort van stil stond. Rare trein. Inderdaad, nogal. Maar wel een hele mooie. Nou, ik ga nog eens 1 keer proberen om vooruit te komen. En anders... dan eindigt onze rit hier helaas. Moeten we de wegenwacht bellen? Ja, we gaan wel achteruit. Nee, niet achteruit, niet achteruit! Nou ja, dan stoppen we maar gewoon hoor. Zo, hoppakee, noodrem erop. Dan bedanken we je voor het kijken. Voor deze extra aflevering van Train Simulator. Vond je het nou een leuke video? Ik ga nog eventjes het landschap laten zien. Hier omheen. Oh, die zijn mooi. Vond je dit nou een leuke video? We hadden dit stuk nog moeten rijden. Maar helaas was dat niet helemaal goed gelukt. Dit stukje ongeveer nog. Zo, ja, hier in ieder geval moesten we ongeveer stoppen. Nou ja, het is wel heel mooi, echt letterlijk. Heel veel sneeuw. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer. In een, met een nieuwe Train Simulator. En nog een hele fijne tweede kerst. Dag. Dag.